Jettiets wie dit de teruggaande dik tussen Ljouwert en de rest van Nederland. Dat is al jaren net meer samen, maar de dik bleun onveroren. En dat moest oors. Hoe kun je dat ding zodanig inrichten dat het in plaats van een doorgaande route, wat het vroeger is geweest, nu gewoon een weg is die deel uitmaakt van de woonwijk Heerenveen Noord. De dieken hebben nou fietsbanen en parkeerplakken, zodat de snelheid er wat uithellen worden. Maar wat we natuurlijk heel erg trots op zijn, is dat we deze herinrichting ook hebben weten te gebruiken om hier toch een soort kunstwerk te creëren. Je ziet hier in het grasveld al een beetje de contouren van de halve cirkel die we hier willen gaan creëren. Met inrichting van wat bankjes, een paar leuke bomen erbij. Wat mensen uit moeten nodigen om hier, als ze even hun hondje hebben uitgelaten, een momentje willen kijken naar de boten die er langs varen. Om hier rustig te gaan zitten en met elkaar ook in gesprek te komen. Ik ben wel meestal nog benauwd dat autorieders terug de aanpassingen net stadiger rieden. Maar daar is een makkelijke oplossing voor. Mocht het nodig zijn of mocht het hard worden gereden, dan is men van mening dat men nog wel wat dingen kan doen in de infrastructuur of door het aanbrengen van beleiding, zodat de snelheid er een beetje uitgaat.